Rebel TV gaat Europa in. We gaan naar een conferentie in Cluj-Napoca, jongerenhoofdstad van 2015 van de Europese gemeenschap. Maar waarom naar Roemenië? We hebben toch druk genoeg in ons landje, in Zeeuws-Vlaanderen? Of kunnen we grenzen verleggen met deelname aan het Europees netwerk Prisma EU? Daar gaan we komende week achter proberen te komen. Gaat Rebel TV haar grenzen verleggen? Cluj is een grote stad. De gemeente Sluis met al haar inwoners past er makkelijk 13 keer in. 1 op de 3 inwoners is student. De stad kenmerkt zich ook met wijken die vol staan met massieve Sovjetbouw. Dat is nog een overblijfsel uit de periode van Ceausescu. Ceausescu die het hele land compleet leeggeplunderd heeft. Dat is pas 25 jaar geleden. Benieuwd of er sporen zijn te zien van vernieuwing. Of Roemenië zich heeft weten te ontwikkelen tot een moderne westerse stad. Ik ga eens zoeken of ik dat kan vinden. En gevonden. Een grote shoppingmall. Een miljoenenproject waar alles blinkt, alles glittert en waar alles te krijgen is. Wat ik zie past niet helemaal in mijn beeld van Roemenië. Misschien wel mijn vooroordelen. Ik ga kennis maken met de gastheer van de conferentie, Jake uit Roemenië. En ik laat me informeren over het doel van de conferentie. Okay. In my opinion, social media is really important nowadays for young people because they can learn a lot of things, be in touch with the new projects. And I'm not talking only about Jake's project, but different kind of things that can make them develop themselves and stay in touch with a lot of things that may interest them for the future. I'm Anna, I'm from Moldova, and I'm representing an NGO called Invento, and we are here for participating in Prisma Networking. Yesterday we had a great conference, and I found lots of information about lots of projects here from Romania and from other countries from Europe too. So I found some interesting facts about Share Cluj, because Cluj is here, is the European Youth Capital. I was really impressed by the work which was done till now and about their plans too. Because we can change ideas, exchange our experience, because sharing is caring. And I want to advise you people to use social media in a healthy way. What does it mean? Not to use it only to talk with your friends, for communication, for games online. There are lots of opportunities, lots of interesting and useful information about European projects, about NGOs, summer schools, about training courses, why not, or EVSs. So start to use social media in a healthy way. Promote your interest and find interesting people. Thank you. Ha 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 ha!